allemaal. Ik ben Tom. Ik ben hier nu al zo'n 3 jaar bij Losteria. Een maandje voor de eerste lockdown zijn we open gegaan, 12 februari. Losteria is een concept vanuit Duitsland. Wij zijn 3,5 jaar geleden begonnen in Amsterdam. Een heel groot terras, 100 zitplaatsen. Binnen wel heel anders dan dit, een stuk kleiner. Maar wel die Italiaanse sfeer die we proberen neer te zetten. En dat is ook vooral ons verschil, denk ik, met heel veel andere plekken. Binnen ga je zo meteen zien, mooi design, strak. Maar prijzen die gewoon toegankelijk zijn met wel producten rechtstreeks uit Italië. Die grote coasters die je hier op tafel ziet, dat is ook formaat voor onze pizza's. En daar gaat het eigenlijk meteen altijd al goed op het moment dat iemand pizza bestelt. We zetten het op tafel, kijkt iedereen, jeetje, wat krijgen we nu voor een grote pizza? De meesten denken dat ze niet op kunnen, maar krijgen het uiteindelijk toch wel op, omdat het gewoon lekker is. En anders gaat het in een doggy bag mee naar huis. Zijn die pizza's nou echt bedoeld om te delen of is het echt voor één persoon? Beide kan. Alle pizza's kun je ook iedere helft zeg maar anders beleggen. Je kan elke combinatie maken die je wil. Zo wordt dat straks ook eigenlijk geserveerd. Er zijn heel veel mensen die inderdaad 2 smaken nemen, het op 2 borden doen en echt delen. Anderen nemen het gewoon voor zichzelf. En wat ik zeg, altijd verbazingwekkend hoeveel mensen het uiteindelijk toch nog gewoon opkrijgen. Ja, dunne bonen. Pizza's gebaseerd op pizza's uit Rome en niet de wat dikkere uit Napoli. En pasta's en salades, dolcies maken we zelf. Ook het deeg maken we iedere dag zelf. Producten die halen we uit Italië. We maken onze eigen tomatensaus. Willen jullie binnen even zien? Binnen een rondleiding doen. Ja? Qua sfeer willen we wel echt iets neerzetten. Niet gewoon een restaurantje zijn met een paar tafels, maar echt er wel iets moois van maken. We hebben ook eigenlijk altijd een open keuken, zodat iedereen goed kan zien wat er met het eten gebeurt, dat het vers bereid wordt. Deze locatie is onze bar in het midden. Mocht er niet duidelijk zijn, kan je hier ook komen voor een borrel. Niet alleen maar een pizza. Zoals die er vandaag uit gaat zien. Alles wordt gewoon op tafel gezet zodat iedereen kan delen. Net zoals in Italië gaat het veel te veel eten zijn voor het aantal mensen dat er is. Want je kan beter iets te veel eten hebben dan te weinig. Ik schrik niet als er dadelijk 0 plek is op tafel. Dat is eigenlijk een beetje de bedoeling. Dat iedereen alles een beetje kan proeven en kan genieten. En zo doen we het eigenlijk ook naar de gasten toe. De tafels zijn eigenlijk allemaal net iets te klein, waardoor het eten er net niet op past. Eet smakelijk straks allemaal. Leuk dat jullie hier zijn en geniet vooral van het eten zometeen. Is met vis, met Noorse garnalen en aan de rechterkant met anchovies.